Hier had sinds kwart nieuwe verwijsborden kregen, die verspreid door het heel dorp te vinden binnen. Op die borden staan al leuke zaken om te bezien. Wij wonen eigenlijk al onze toeristische trekpleisters moeten wat meer onder de aandacht brengen. En we hebben een grote weerwaar van bordjes in hier. En iedereen die maar een bedrijf had, die zette zijn bordje de helft van je wat je wezen. Maar iedereen riet zijn werk met Google Maps naar die bedrijven toe. Maar een toeristische trekpleister zoals het Vlasmuseum, ja, dat vind je net op Google Maps. Of het Vlaakspaad of het Vlaaksplein. Dus vandaar dat wij de oude pjan van Dokkum oer gaan naam. En die hebben we volledig opknappen litten, op nieuw spoten, op nieuw verven, op nieuw bedrukt. Maar een gouden randje, want ja, een gouden randje, dat is hier. En ja, het lijkt het fantastisch. Het shit, je houdt extra cachet aan ons dorp vinden wij zelf. Dus wij zijn heel wies met onze nieuwe pjan. Hoe lang stiert het dan al op beplanning dat je dit graag doen? Ja, daar moeten we het eigenlijk net door gaan, want dat wie eigenlijk al 4 jaar hier in het onderwijs. En we gaan het eindelijk voor elkaar krijgen. Maar dat lijkt net onder vrijwilligers, ja? Dat lijkt meer onder een beetje mezelf, denk ik. Ja, sorry. Want waar is het al mogelijk maken dan? Ja, de DOM had in principe de subsidie verstrekt, dat is de Dorpsontwikkelingsmaatschappij. En daarna is binnen mij een hele kloft, we hadden een hele fanatieke ploeg AOW'ers en die gaan het eigenlijk al je dienen. Dus die doen het werk. Wij praten en schreeuwen het bij elkaar en aan hun leveren de arbeid. En dan hebben we natuurlijk de plaatselijke ondernemers die helpen ons met het beplakken van de bordjes en al dat soort dingen. Dus het is een gezamenlijk project van? Ja, dit is eigenlijk dit is hier breed uit. Ja. Dat is mooi. En wat is nou de meeste toeristische trekpleister hier en hier? Nou, het Vlasmuseum natuurlijk, hè. Alle dagen hier. Kijk je 24 zo'n, maar je kan alle dagen een keer naar het onbemande Vlasmuseum. En dat is uniek, want dat is een heel iets museum en je vertelt het verhaal wat je vroeger weer Vlas en drepel in. En vertelt het in notendop, dus dat is fantastisch. En dat is dus net te vinden op Google Maps, maar nou wel in hier op de bordjes. Ja, het Vlasmuseum hien we was vier, maar de rest van de toeristische dingen zoals het Vlaaksplein, het Vlaakspaad of uw eetcafé, ja, via ik nog wel op Google Maps, maar de rest van die dingen via vaak net. Want toeristische trekpleister, ja, dat is beschermd dorpsgezicht. Is op zich al toeristische trekpleister, maar dat vind je net op Google Maps. Dus vandaar dat het wel een aanvulling is.